Goedemiddag. Beste kinderen, ik ben net op tijd. Ik heb gezien dat jullie hier een mooie optreden hebben gegeven. We zijn deze week de Jeugdboekenweek. Overal in Vlaanderen zijn er nog tot zondag scholen, bibliotheken, boekhandels en cultuurcentra hun mooiste boeken in de kijker. Dit jaar is het thema Recht op boeken. Het recht op boeken en verhalen is voor alle kinderen belangrijk. Verhalen kunnen troosten als je leven niet helemaal loopt zoals je het wil. Of ze brengen begrip voor wie het niet zo goed heeft als jij. Verhalen kunnen zelfs een duwtje geven om onrecht niet zomaar te aanvaarden en om in actie te komen. Of dat onrecht nu vlakbij gebeurt of ver weg. Boeken zijn ontspannend en leerrijk. Vandaar dat er op school veel aandacht is voor lezen en voor boeken. Ook de gemeente Heuveland vindt het belangrijk dat kinderen zoveel mogelijk met boeken in contact komen. Daarom geven we bijvoorbeeld veel aandacht aan de bibliotheek. In de bibliotheek van Wijnschaten komt er tegen de zomer een speciale kinderhoek. In mooie, felle kleuren. Het zal een hoek worden waar het goed is om te zitten, boeken te doorbladeren en te lezen. Lezen is eigenlijk heel tof en in een kleurrijke omgeving wordt dat nog plezanter. Ook in de bibliotheek van Westouter hebben we aandacht voor kinderliteratuur. Er is daar een grote keuze aan kinderboeken. Prentenboeken, voorleesboeken, eerste lezersboeken, avontuurverhalen en nog een heel veel meer. Als je niet vindt wat je zoekt, kun je ook altijd boeken uit de bibliotheek van Wijnschaten laten overkomen. De gemeente vindt het niet alleen belangrijk dat de bibliotheek veel boeken heeft, maar ook dat jullie op school de kans krijgen om mooie en interessante boeken te ontdekken. Ik zei het al, de Jeugdboekenweek zet de mooiste boeken in de kijker. De gemeente Heuveland doet dat ook. Straks krijgen alle scholen van Heuveland een exemplaar van Het Land van de Grote Woordfabriek. Waarom dat boek? Omdat het een prentenboek is dat heel mooi is. Het is zo'n boek dat je niet meer los wilt laten. Zo eens in zoveel tijd komt er een juweel van een prentenboek uit en dat is er zo één. Het verhaal met prachtige, bijzondere illustraties gaat over een land waarin woorden schaars zijn, omdat ze geld kosten. Veel geld. En dus zijn de mensen vooral stil en als ze geluk hebben, vinden ze een weggegooid woord of dwarrelt er één in de lucht. Florian heeft er 3 gevangen voor Sibel, op wie hij verliefd is. Het liefst zou hij ik hou van jou zeggen, maar het is onbetaalbaar. Gelukkig zijn ogen soms meer dan woorden. Ter gelegenheid van de Jeugdboekenweek geven we aan alle scholen uit Heuveland het boek Het Land van de Grote Woordfabriek cadeau. Gratis. Jullie moeten er dus niet, zoals in het verhaal, voor betalen. Over boeken zou ik nog veel meer kunnen vertellen. Maar ik denk dat het beter is dat jullie zelf het boek komen ontdekken. Want over boeken mag je vertellen, maar je moet er vooral in kijken. En in lezen om ervan te genieten. Mag ik dan van elke school iemand naar voren vragen voor de overhandiging van een exemplaar van Het Land van de Grote Woordfabriek. We hopen dat jullie het even en tof boek vinden als wij zijn. Dank u wel.